shift, maar ik verder niks aan. Pluk hebben ze dat ding alweer weg. Die volgen wel een nieuwe zijde, maar we hebben nog 100 iets over. Dus we zullen zien wat er gebeurt. Al meer dan 100 liter verkat. Dat doen we gewoon lekker door. En we lusten nog steeds pas van. Ja, al die mensen samen willen leven rond. Dat het visje van je is gedaan. Nederlands steek aan de kant. We hebben trouwens een hele vrolijke tractor hier. Die ons heel goed blijft. Dank u. En we gaan het dansen erheen en dansen de Lia. En dan doen we dan. We zijn bijna op het einde van de tocht. En het is goed geamuseerd. En dan wel een dag en liedje. Kom maar, maar het is echt niet leuk. Oh, moet het nou zo? De man kan vol. Dans mooi op de bovenkant. Dankjewel, namens ons, de eerste, Jeanette en Elte, Camille en Jannes, Jannik, dankjewel, Jannes, Jannik, hey! Wil ik ook bedanken voor deze geweldige optocht. Super van 1 gepresteerd uur in Velden. Dankjewel, heel veel. En ik wil ook nog een aantal mensen en Rieven bedanken. Voor de bloemen, Cosmos en Geert Gele. Voor de kiers, Geert Derks. Dit was het eerste beeldje. De prijzensponsors, Café de Sport, het Wapen van Velden, Thuis Kapstok, Chantal. De Viertaal, notarissen, die hadden alles in de gaten. Dat en met die prijzen. Goed. En dan nog aan de kant van de weg, Cafetaria, grandioos. Optochtvoorzitter Jan is toch bijna klaar en is de enveloppen nog op de wie aanzetten. Maar eerst geven wij nog even over aan ons Veldense fanfare met een mooi stukje muziek. Uitreiking.
Ja, ze zijn druk bezig. Hey, cameraman. Ja? Was dat vroeger als Joost de XXL frikandel ook lekker vindt? De XXL frikandel. Ja, Joost! Joost is de XXL frikandel lekker. XXL frikandel. Ah, dat is wel lekker. Hallo zeg, Dat is meer dan 30 centimeter. Je moet ze vooral